Je zegt het maar als je kan. Ja, wel cool. Goed, vorig jaar, ja, heel goed jaar hè. Een beetje aan het doorbraken. Pukkelpop, je wordt op handen gedragen door mensen zoals Mastercraft, Buddy Beetroots, noem maar op. Pico-plaat, ja, Pukkelpop, niks. En dit jaar de bevestiging, de plaat komt uit volgende week. Ja, de nieuwe EP komt de 27e. Maandag de 27e. Ja, het is een EP geworden met 3 originele nummers en 1 dub van 1 nummers. Ja, we zijn er heel blij mee. We zijn vanuit het standpunt gegaan van we willen echt tracks maken dat we echt zelf cool vinden en echt cool vinden om zelf te spelen. En het slaagt echt heel goed aan en we zijn er heel blij mee. Ja. Dat is een nieuw kindje. Het zit er in het water in Brussel, want er broeit wel meer dan jullie al weg. Is er een scene aan het ontstaan of zoiets? Ik weet het niet. Ik weet niet of het echt een scene aan het ontstaan is. Ik denk in het algemeen in België. Ja, België. Heel goed aan het gaan. Waarom België? Wat is hier zo speciaal? Ik weet het, ik denk dat we echt een geschiedenis en een soort opvoeding hebben in de elektronische muziek. Dat begon met de no beat en al die dingen. Je hebt natuurlijk toen die DJ's die een groot exportproduct zijn, die een voorbeeld zijn voor veel mensen. Is dat de gangmaker geweest, de Walenburg? Dus onder andere, maar ik denk dat er al veel vroeger is begonnen bij mensen zoals mensen op het RNS-label bijvoorbeeld, ja, of CJ Boran bijvoorbeeld. Zo is het al begonnen. We hebben gewoon een geschiedenis. België heeft een geschiedenis in een goede clubscene, hele goede festivals, hele goede labels zoals RNS, dat voor heel veel artiesten toonaangevend is geweest. Wat dat is eigenlijk. En dat schijnt af nu nog altijd. Ja, ik denk ook dat veel talent dat dan op die labels en op die festivals speelt, ander talent dan weer aansteekt. Denk ik. Ja, een beetje kruisbestuiving. Ja, ik denk dat zoiets. Jullie zitten bij Electrolove, een relatief nieuw label, maar wel een belangrijk label. Het label bestaat al een tijdje, maar het is denk ik de laatste 4-5 jaar dat het echt actief is. Vroeger kwam Electrolove met zijn eigen compilaties uit en dan heeft hij er andere artiesten bijgenomen en dat was dan begonnen met de subs. Ik denk dat we beide van bij zijn bijgekomen en nog een heel andere artiesten dat gejoind zijn en zo is het label terug aan het Europeren. Dus, is het Stefan zelf die zich geselecteerd of dat je ook zo'n beetje? Ja, Stefan is ook voor ons een soort van elektronische Godfather. Ja, hij is al zo lang bezig in techno en alle gebieden. Disco. Als je bij hem thuis hier gewoon heeft praten, eigenlijk van belachelijk foute terror tot heel diepe, donkere electro of elektronica. En ik denk dat voor iedereen van het label, hij selecteert die zelf en hij gelooft ook denk ik in de naam dat hij tekent. Ja, en ook uiteindelijk als wij zoiets hebben van hey, check Stefan, check deze act of check deze mannen, die zijn echt goed bezig. Ik ga dat sowieso doen en luister van zijn artiesten. Ja. Stuurt jullie ook een beetje qua live en dat soort dingen? Daar moet je staan, je moet daar niet gaan spelen. Het is niet echt de taak van een platenbaas hoor, maar... nee, ik denk dat is onze boekers. Dat zijn heel onze boekers, die het wel goed doen en die zeggen van... Ze doen het heel goed, hè? Want ik zie waar jullie gewoon weer staan. Je staat overal waar je moet staan. Tomorrowland, niet Pukkelpop dit jaar. Nee, de derde keer op reis zou zo een beetje, we hebben het al 2 keer gedaan, de derde keer op reis zou een beetje raar zijn. Alleen raar, of zou overdreven zijn eigenlijk. Ja, we hopen volgend jaar met nieuw gek materiaal daar terug te staan. Wat bedoel je met nieuw gek materiaal? Ja, echt. Materiaal van ons is misschien we hebben het woord... We hebben het afgeleerd om het woord album te noemen, omdat heel veel mensen eraf beginnen vlagen. Vooral in de elektronica scene is het een beetje zo'n schering en inslag van album en waar blijft het album. Ja. Dus we willen ons echt niet vast datum of zo. Maar we zijn er wel elke dag mee bezig in ons hoofd. Ook niet. Want je plaat die deze week denk ik, of vorige week, die uitkomt, die is compleet anders dan wat je tot nu toe gedaan hebt. Het is een beetje een verschuiving meer van het house weg zo. Het is iets serieuzer misschien. Ja. Het is zo wat meer techno-achtig denk ik dan. Ja, meer in de richting. Maar ik denk, vandaag de dag is een heel belangrijke... Het ding is 2 jaar geleden was die scheidingslijn tussen heel commerciële elektronische muziek en underground muziek niet zo groot. Maar vandaag de dag is het ofwel gaat je heel commercieel, zoals de David Guetta's, de Laidback Loops, de Afrojacks, die voor Beyoncé heeft juist Afrojack, wat eigenlijk produceert heeft, op die Floor gesampled. Dus het is zo, de lijn is verschoven. Het is ofwel gaat het extreem commercieel, ofwel is er dan een beweging die zich daar heel hard tegen afzet, dat dan heel underground wordt, dat terug wat
naar de roots gaat, terug wel meer techno, terug echt heel housey, zo de super oldschool house. En ik denk op dit moment zijn wij jong en we hebben de ambitie om proberen credible en dingen te doen we zelf cool vinden. Ja, maar die credibiliteit die heb je wel intussen. Je wordt wel behoorlijk hoog achter de grote namen. Ja, natuurlijk, maar dat is ook een ding van die lijn te kiezen van niet te commercieel te gaan. Ja. En niet te... Ja, de scheidingslijn ligt anders en het is moeilijk om eronder te blijven. Wat is moeilijk is misschien het fout woord, maar je weet eens dat je een stap zet naar het commerciële of naar zo dat meer algemene, gaat je enerzijds heel veel fans dan winnen en een veel groter publiek aanspreken, maar anderzijds raakt je ook zo'n beetje het kleine en het leuke van de criminaliteit gewoon kwijt. Dus het is moeilijk om daartussen te... op dit moment lukt het goed. Ja, maar je gaat nooit kunnen voorspellen waar je volgend jaar bijvoorbeeld Nee, op staat. Hoe was het vanavond op Factor 7? Het was tof. Ja. Tot er vol Het was heel grappig, want ik denk dat we 2 jaar geleden hier gestaan hebben en de stage geopend hebben. Ja. Dat was niet hier toen, denk ik. Dat was op het aan de Keizer. kijk. En nu zijn we min of meer aan het afstellen. Er was nog geen na ons. Ja. Ja. Dus dat is wel grappig hoe dat zo op 2 jaar kan. Moet je vanavond nog ergens spelen? Nee. Oké, Fireout. Ja. Mag je zo. Goed, hè? Thanks. Graag gedaan. Graag gedaan.